Nevens de squalliering van het Dokkinga College willen een soort leerlingen naar de middelbare squallen de regio verlitten. De zoe voor haar geen werkwijze en boppen dat te min voor die verdage. De jongens en fammen moesten daarom reportages maken om zelfs ondervinding op te dwaan hoe de thema's wenjen, werkjen en vrije tijd. Het resultaat waar Joert vertoont en bepraten op een symposium. De bedoeling is dat ze in eerste instantie goed beeld krijgen van hun eigen regio en de mogelijkheden die hier zijn. Daarnaast is er een uitwisseling geweest met een Belgische regio die een klein beetje op Friesland lijkt wat betreft de ontwikkelingen van vergrijzing en krimp. En de organisatie kan tevreden wezen. Want in peteer met wildvreemde mensen kregen de squalband Dogs een heel andere visie op haar eigen regio. Ja, eerst had ik echt zoiets van, nou, hier is totaal niks te doen. Maar toen hingen ze rondzacht om te zien wat hier al te doen weer. Maar dan zie je toch op lijst dat er wel heel wat te doen is, was nog nooit jongen hier is. Dus ik denk op zich, na mijn studie wilde ik heel wat terugkomen, als er wat te doen is van jongeren en dat er dan nog wat te doen is van iedereen. Geldt dat ook voor die? Ja, deels. Want ik denk niet dat ik hier zo snel weer terugkom. Maar gewoon omdat ik de uitdaging van het buitenland bijvoorbeeld ook erg leuk vind. Maar ja, als ik ouder ben of zo, dan zou het best kunnen dat ik weer terugkom, ja. De jongeren die hebben meer een beeld gekregen van wat doen ondernemers in Noordoost-Friesland, welke mogelijkheden zijn er nog, welke kansen zijn er nog. En dat is vooral voor de jongeren van belang.